Dag, welkom bij het Innofoam Nieuws. Dit keer vanuit ons hoofdkantoor. Dit nieuws gaat over onze zoektocht naar nieuwe collega's. Naast me staat Eliane. Eliane, wat kun jij hierover vertellen? Hi Sherik, wij zijn inmiddels uitgegroeid tot een bedrijf met 40 medewerkers en binnenkort vieren wij ons 20-jarig bestaan. Wij opereren door heel Europa en hebben mensen nodig om ons daarbij te helpen. Het bijzondere van dit bedrijf is dat wij nog steeds onafhankelijk zijn en dus niet behoren tot een investeerder of groep. En dat willen we graag zo houden. Om onze klanten een hoge kwaliteit dienstverlening te kunnen blijven bieden, willen wij ons team binnen Europa dus verder uitbreiden. Bedoel je dan dat we mensen zoeken die vanaf hun thuislocatie voor ons werken? Ja, precies. Wij willen voornamelijk in contact komen met kandidaten die voor ons de verkoop van onze blusschuimsystemen kunnen doen in Duitsland. En dan met name in Zuid-Duitsland en het westelijk deel van Duitsland. Trouwens, het verkoopgebied van Zuid-Duitsland strekt zich ook uit naar Zwitserland en Oostenrijk. Wat voor kwalificaties verwacht je van de kandidaten? Bijvoorbeeld iemand uit de sprinkler- of brandmeldhoek. Of iemand met technische kennis of in ieder geval affiniteit daarmee. Wil je voor de kijker nog even uitleggen wat wij als Innofoam te bieden hebben? Ja, wat het unieke aan Innofoam is dat we nog steeds onafhankelijk zijn in een niche-markt. Omdat we zelfstandig zijn, kunnen we onze pijlen richten op doelen die we zelf stellen. Blusschuim wordt voor heel veel verschillende risico's gebruikt. En dat maakt het juist zo interessant om bij ons te werken. Omdat we zelf onze technieken ontwikkelen, kunnen we onze klanten goed bedienen en ook nazorg bieden. Op onze website en onze socials staat hier meer over beschreven. Kun je de geïnteresseerde kandidaten nog een tip geven, Eliane? Jazeker. Ik wil alle kandidaten uit het zuidelijk deel en westelijk deel van Duitsland die graag een mooie stap in hun salescarrière willen maken, oproepen om naar onze website te gaan. Op de homepage is een button en daar kun je alle informatie vinden die je nodig hebt. Wij zullen dan contact met je opnemen. Dankjewel, Eliane. Nu volgt een korte impressie van wat we bij Innofoam allemaal doen. We kijken uit naar uw reactie. Bedankt voor het kijken en graag tot het volgende Innofoam Nieuws.